bed? Jazeker, we gaan deze route doen. Iedereen pakt een gebied. En volgens mij is het leuk. Yo! Zo, we gaan weer verder met evangeliseren. Vanochtend al veel testjes uit kunnen delen aan mensen. Mensen kunnen bemoedigen. En mensen een hart onder de riem kunnen steken. Dus nu gaan we weer mooi verder met geloof, hoop en liefde tasjes. En we hopen dat deze drie waarheden echt voor hun ook gaan leven. Zie je de auto? Hey, hoe is het gegaan? Ja, nou, ben maar vertellen. Het gaat goed. Mooi gesprek gehad. Kijk. Super mooi. Ja, zeker. Kijk uit naar vanmiddag. Ik had net nog een mooi gesprek met een man. Die man was rooms-katholiek. Hij deed er zelf niet zo heel veel meer mee. Maar ja, ik zat er aan de deur en toen mocht ik vroeger een cola drinken. Nou, ik zei goed, dus naar binnen gegaan en nou, die man die zei zo toen ik weer wegging van nou, als je nog een keer tijd hebt en in de buurt bent, dan kom je maar een keer terug, dan gaan we een keer lekker ouwen. Dus ja, ik hoop er later nog een keer lang te gaan om een keer voor degene wat te zitten. Welkom mensen. Die een goed gesprek hebben gehad. FDA zou zijn, de ouderen. Om ze ja, even nog iets lekkers te brengen. Wat een liefde. Ja. Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan weg. Jezus zegt, ik ben de deur, als iemand door mij binnenkomt, zal hij behouden worden. Er zijn geen